Goejoen, het is maandagjoen 15 december. Welkom bij deze allereerste aflevering van het Voedselbankjournaal. Vlien Wieke is Omroep Friesland, maar eigenlijk is het een keerwerking van alle regionale omroepen. We starten met de actie Mijnwaar voor de Voedselbank om zo volle mogelijk wat op te garien eigenlijk voor alle mensen die dat nedergaan. En ja, we staan hier in een soort van epicentrum, want hier in deze studio, deze televisiestudio, komt dan alles binnen. En bij alles, dan bedoel ik echt van alles, van thee naar ries. Maar je ziet wel naar vooral bananen. Manje, onder mijn tongetje hebben we een soort van live update. En vreed, dan is dan de slotdag, de grand finale. En dan weten we dus Mayen van hoe volle we eigenlijk alweer als Friesland zijnde ophellen. Twee gasten, Joert, Marijke Geertsma en Jan Arends. Welkom. Je bent ambassadeurs. Ja. Dat wil zeggen dat je deze actie eigenlijk stiepje. Ja. En je bent de hele dag al in het spieren. Marijke, wat heb je Joert al hier? Nou, wij zijn Joert met de omroep naar verschillende winkels geweest, verschillende squalen geweest en naar een weekcentrum, want daar maken ze een diner klaar van mensen die het oors eten van de voedselbank krijgen en de jong uit eten komen in het weekcentrum. Hartstikke leuk. En Jan dus, dan kan het voetbal hier ja, toch? Net de 14 All-Stars van Cambuur, dat was natuurlijk een feest om dat even te zien op Keungsgaas, even een baltjes koppen. En wie voor de allereerste keer toch op Keungsgaas? Wie voor alle keer, ja, het roept net naar gas. Nee hè? Nee, ik roep meer Zwitters gas. Dan laten we even zien naar een soort van compilage van wat er Joert al hier gebeurd is. Ja, prima. Nou, die geven we die 8 alweer voor de actie Samen voor de Voedselbank. We zijn hier op het park van Ljoute Zweltjes. Dit zijn de All-Stars van Cambuur. Die hebben van alles ophellen voor de voedselbank. Hey Jodrik, hoe praktiseert hem wat Jaan? Of zeg je van nou... Ik heb dat net in Sjoerd tot het weer. Dus dit komt nou wel klaar? Ja, het komt nou klaar. Side by side, hand in hand, we all stand together. Ja, dit is het wijkcentrum De As. En daar hebben ze maatjes wat eten kleren. Dus ik ben wel heel benieuwd. Ik vind het zo'n mooie actie. Ik zei correct tegen de vrouw die er bij de balie zit. Je moest het daar ieder jaar doen. Ja, hier bij Omroep Friesland, hier wordt alles binnengebracht. We kunnen er dus eigenlijk net omheen. Maar hier maakt dus nou echt de provincie in West. En Marijke, libbert het eigenlijk een beetje in Friesland? Ja, ik denk het wel. Het is vorige week pas op gang komen zelf. Dus je kan nou zien dat het in actie gezet wordt. En de squalen die beginnen en die ronden tantoons jou. Dus die gaan eigenlijk nog de hele week van de boeg om alles in te zamelen en leuke acties te ondernemen. Ja, maar je verneemt echt, het leeft dus echt. Elke keer heeft het toch wel een beetje hoor. Ja, maar die vrouw die ik in beeld die stierde bij de kassa in C1000 in Heerenveen en die wist eigenlijk net eens dat het weer, maar die zei nou dan lever ik spontaan dat hier ze krijgt betalen, dus die leveren zat de gevulde koeken in. Dus dan nemen wij maar niks bij de koffie. Nee, ja. Ja, dat is een mooie actie. Want heb je enig idee hoeveel een mensen eigenlijk broekmaatje van de voedselbank? Nee, echt niet. Geen idee. Nou, in Friesland toch nog 6.000 mensen. En een van de families die de broek van maatje is de familie Siesverda. Dat binnen Bart en Chantal en zo komen jullie uit. Ik ben bouwvakker, ik maak wan- en systeemplafonds leggen. Dus je zit elke dag is er een leidend van die werk? Ja, elke dag op en wel. Zit hij daar ook? Wat is dat? Wat is dat? Door is veel werk, maar je bent wel afhankelijk van de voedselbank. Nou, hoe kan dat? Ja, extra relatie voor mij eigenlijk. Wij zijn vorig jaar november gaan samenwonen. Nou ja, vlak daarna wisten we dus dat Dion opkomst was. En stukje bij beetje kwamen de oude lijken uit de kast vandaan. Hoe koert, dat is toch net westest van die schulden? Ja, eigenlijk mijn eigen onoplettendheid en mijn eigen actie eigenlijk best wel. Want die ex die de financiën. Ja. Ja. Maar wat voor schuld zit hij op dit stuit nog? Is er inzicht in? Ja, wij zitten nou rond ik denk rond de 10.000 euro. Maar ja, die moet wel oplost worden. En daar proberen wij nou afhankelijk van de voedselbank. Dus ja, ik schaamde me dood natuurlijk. Want ja, hoe kon je zo ver zakken? Ja, voor mij weer vreselijk.
Want ja, je wil natuurlijk net dat je mooie gezin nou in een voedselbank mag. Op dit moment, van hoeveel moeten jullie rondkomen nu? Misschien €50, €60. Voor de hele maand. Ja, Hoe vaak ga je naar de voedselbank? 2 keer in de maand. Om En de wa- week. En wat haal je op dan? Brood, houdbare producten zoals pasta, melk, koffie, melkproducten. Af en toe zit er ook wat luxe bij. Dan heb je weer de smeerkaasje of zo. En vlees. Want zonder de voedselbank, hoe zul je hem levende dan nou uitzien? Ik denk heel slecht. Heel slecht. Ja, zonder eten in ieder geval. Voor u zijn de liedjes man. Oeh, wat zit daar? Ja, het verhaal van Bart en Chantal. Kun je hem er iets bij voorstellen? Als je hem dat mensen echt onhinkelijk binnen van de etensbank. Ja, en dan denk ik van wat is dit mooi dat ze nou misschien een soort kriespakket krijgen kennen met wat extra's. Jest het al dat ze zei, nou soms zit er wat extra's in, een smeerkaasje of zo. Wat voor u vaak gewoon normaal is om het te kopen. Maar €50 in een maand, daar kun je juist niks bij voorstellen, toch? Nee, dat is vreselijk eigenlijk. Ja. Het is vreselijk dat het in Nederland zo is natuurlijk. Hè? Ja, nou al dat eten, dat weet je dus binnenbracht. Enig idee wat op in staat? Nee. Wat denk je hem? Ja, uit zijn al die... bananen door. Dan... Nee, ik weet het nog net. Nee? Nou, we hebben een mooi statistiekje van Litmachine, jongens. Het statistiekje wat er al je binnenbracht wordt. Want dan zien we dat op in staat thee, met 954 pakjes thee. Ik pasta hier goed. Ries, ik een heel soort, 889 pakken maar ries. Waar we nog wel een soort verlet van hebben, dat is eigenlijk mayonaise en babyvoeding. En dat kan zelfs al je nog gebracht worden. En als we dit nou omrekenen in yield, dan is dat een heel mooi bedrag. Nou jongens, daar komt de teller. We houden de spanning in. Een 8, een 6, een 2, een sontje, 1268 euro. Nou, dat is prachtig toch? Dat is een mooi begin. Mooi begin. Ja, maar we zijn er nog net. Nee, dat maakt nou de tonta. Naar de ton? Ja, let voor de tong in, toch? Dat zou toch mooi wezen. Een streefbedrag, Streefbedrag. toch? Hè? Want we hebben nog een paar dagen, manje op de metoons en dan vreed is de slotdag. Dan laten we de meesten dan oproepen. Jongens, we moeten nog meer krijgen. Hè? Er moet nog volle meer producten met hierheen komen. Een ton, dat zou mooi wezen. Hey Marijke en Jan Tiegetank van je help eigenlijk, Joet, van je inspannings. Morgen is er vanzelfs weer een live update van het Etensbankjournaal. Dan een oorgast, dan is hier Griet Wiersma, je kent hem wel, Fries Ginder, Zagrut en... En 4. Ja, ik woed dat ik een hinder 4. Maar goed, dat is pas vanmorgen. Ik zou zeggen, ontaan. Dag.